Het wie van de morgen goed rekken met waren. Dan hak het door die buien, met hagel, met gledens, met tongen, met wienstetten. En die wien bleven staan, maar staar gewoon wat van de middag beter en beter. En kwam er meer en meer opklarings, dus meer zinnen, dus een droege periode. Maar ze blijft het net, het blijft voorlopig nog gewoon jest. Joen en vannacht. Joen is nog droeg waard, denk ik, maar let erop weer bewolking en, jawel, ruin of lichte ruin. En let er ik nog weer een paar buien. En zo gaan we de nacht in. Temperaturen vannacht, ik denk zomaar bij de 6 graden hinnen, op de eiland 9 graden. En er stiert nog altijd een krachtige onthuddenwind in het kustgebied uit het westen en zuidwesten mee. Morgen we beginnen nog met bewolking. We beginnen nog met ruin of een paar buien. Maar in de middag verwacht ik toch wel dat de zinnen het weer rijdt. Vooral letter in de middag het droege waar. En dan die zinnen, er staan er gewoon meer en meer bij. In het waardgebied had de zinnen het zwier. De temperaturen morgen, ik denk dat we uitkomen zomaar bij de over 12 graden hinnen. Dat moet de helje wezen. En de wind uit het westen en zuidwesten waai matig en krachtig. Zeggen we dan vooruit, dan komen we een sneeuwtje in bij betiden ruin, bewolkt waar, de zinnen, nee, ik denk net dat hij het rijdt. En de temperaturen, ja, die liggen allemaal bij de 11 graden hinnen. Op sneeuw heb ik wel wat meer zinnen staan. Nog altijd wel nog een top buien, maar we kunnen er nog wel even op uit. Maar zo'n 11 graden als temperatuur, manje, gaan we waarom naar de 9 graden en nog altijd een buien. Daarna misschien een paar droege dagen. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.